De Bolzerter kapt in het Bolzerter res. De rivaliteit is grut op het veld, maar de boeten ik wel. Op het sportcomplex in Bolsward staan 3 clubhuizen. Kap hier bij de intree, Boswardia in de midden en res. Kap en Boswardia werken al 6 jaar met de ASMB zonder JVB, Jeugdvoetbal Bolsward. Res woed er ik bij, maar stapt er oorlier letter uit. De eerste keer dat de C's namelijk ik mooi kwam en dat wil res net. De enige reden waarom we ja gezegd hebben tegen over de C's was dus de eis van de KNVB. Ja, die eis lag dus niet meer zo hard. Ja, toen hebben we gezegd ook van ja, dan vinden wij de C's voor ons een te grote en te belangrijke groep om die dus inderdaad ook in het samenwerkingsplan te laten spelen. Want je A's en de B's, dan praat je over 4 jaar dat ze dan in een andere, in dat geval ze in de JVB-kleuren dan voetbalden. Nou goed, dat vonden we nog redelijk te overzien. Maar goed, 6 jaar erbij, dus 2 jaar met de C's nog een keer bij. Dan vervreemden ze in onze optiek toch te veel van de eigen moedervereniging. Nou, dat betekent dat we een kink in de kabel hebben voor onze plannen. We zijn op weg naar een zo breed mogelijk en zo sterk mogelijk jeugdvoetbal in Bolsward. En dit is jammer. Het wordt minder breed, het wordt minder sterk, het wordt minder krachtig. Res had van de begin al zijn dat ze de eigen identiteit oerijn houden vollen. Wij willen gewoon juist misschien wat kleiner, maar wel een saamhorige, gezellige vereniging zijn. Wil ik niet zeggen dat bij de andere kant niet het geval is, maar wij willen gewoon toch veel meer zijn. Dan heb je ook wel bepaalde spelers die zeggen ook ja, wij willen gewoon het restgevoel. Dat vinden ze toch wel een uniek gevoel wat hierin heerst. Nevens jeugdvoetbal Bolsward gaat het krek zo goed. Desalniettemin is blijkbaar de identiteit van Res belangrijker dan het sporten en het voetballen. Wat doet dit mooi het voetbal hier in Bolsward? Hoe leeft dat? Ik kan me voorstellen dat je mensen voor hebt, mensen in het zin, dat wel spanning houdt. Nou, ik denk dat mensen terecht hier onbegrip in hebben en boos zijn. En ik denk ook dat je als bestuurders moet zeggen van dat je faalt. En dat zijn de bestuurders die uiteindelijk dit moeten faciliteren voor de jeugd. En de bestuurders die zijn er niet uitgekomen. En uiteindelijk zijn de spelers daar de dupe van.